De baan in Ljouwert is nu 220 meter en net meer van deze tijd. De hal maakt Boppedat in 2015 dicht omdat het kwolsysteem verouderd is en even de wet dan net meer broek worden mee. De kosten voor de bouw van een nieuwe 400 meter baan, jonken het WTC, we roest op 24 miljoen euro. Bij het te gerre afstempelen van Rieden de Squalbaan slaan provincie en gemeente hier symbolisch de handen in elkaar. Wij jou het 10 miljoen, daarmee lijst een hele mooie basis onder de nieuwe ijshal. En wij denken dat we daarmee hier een mooie 400 meter baan komen kan. Ik schat in dat dit eigenlijk wel doorgaat, ook gelet op het feit dat die schaatsen per jaar 100.000 kinderen. Dus die baan hebben we gewoon nodig. De bijdrage van de provincie is 2,5 miljoen euro leger als Ljouwert vregen hier. Boppedat had de provincie een tal betingsten, want de 400 meter hal mij net broek worden van commerciële activiteiten en mij na die half op het Jerevingen net wegzitten. Daarover moeten nog afspraken maken worden. De nieuwe baan, die de Elfstedenhal als naam had, zou op 1 januari 2015 kleerwijzen kennen. De ijshal die komt er. Er zijn een aantal schetsen gemaakt. En we gaan ook gewoon kijken in het kader van duurzaamheid. Want er moet er ook nog bij hoe we het zo snel mogelijk kunnen gaan uitwerken. En ik denk dat we dat in maart, april voor elkaar hebben, definitief plan. Op 22 maart neemt Provinciale Steden een definitief besluit over de bijdrage van de provincie onder de Ljouwerter ijshal.